Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Financiën zich gaat richten op ouderenwelzijn. En dan heb ik het over het ministerie van Financiën. Die zal vandaag, maandag, een ministeriële beschikking ondertekenen voor een taakgroep ouderenzorg. Nou, het doel van deze taakgroep is om problemen in de zorg voor ouderen op Curaçao aan te pakken en te werken aan hervormingen die zullen zorgen voor duurzame, kwalitatieve en betaalbare zorg. Dat is nodig, al dus het ministerie, en daarom moet er samengewerkt gaan worden. Er zal een taakgroep worden opgericht die richtlijnen gaat ontwikkelen om het subsidieverleningsproces voor zorginstellingen te optimaliseren. Kort gezegd, het ministerie wil dat het makkelijker wordt voor zorginstellingen dat ze subsidie verkrijgen, maar ze moeten aan de andere kant zich natuurlijk wel aan alle regels houden. Maar het doel van deze nieuwe taakgroep is om te zorgen voor een betere ouderenzorg op het eiland. Kick-off multidisciplinair team, dat heeft ook weer te maken met minister van Financiën, Javier Silvania, maar nu in zijn hoedanigheid als minister van Gezondheid. Hij staat aan de basis van de oprichting van een nieuw multidisciplinair team. En dat heeft als doel om betere toezicht en handhaving te houden op Curaçao. Volgens de minister moeten ministeries beter samenwerken in het uitvoeren van controle en toezicht. Ze moeten voortaan beter worden bijgehouden in welke sectoren en wanneer wordt gecontroleerd. Maar het gaat er vooral om, zegt de minister, dat alle bedrijven op Curaçao zich aan de wetten en regels houden. Als ze dat doen, komen er ook geen boete en sancties. Maar om te zorgen dat de bedrijven zich aan alle regels houden, moet er dus meer gecontroleerd worden, aldus de minister. Deze week nieuwe minister beëdigd, dat staat in de extra vandaag. Of dat ook doorgaat is niet helemaal zeker, maar het lijkt erop dat Ramon Jamanica de nieuwe minister van Economische Ontwikkeling gaat worden, MEO. En dat wordt hij namens onafhankelijk statenlid Zita Jezus Lihitu. Als alles doorgaat, hij is benoemd, er zou een screeningsprocedure zijn geweest. En daarmee kan hij nog tot de verkiezingen van maart in ieder geval nog minister van Economische Ontwikkeling zijn. VSBO-docent voor rechter wegens misbruikzaak van een 48-jarige docent op een VSBO in de buurt van Punda. Die stond afgelopen vrijdag terecht in een proforma zitting. En hij wordt ervan verdacht de dochter van zijn vrouw, stiefdochter. Dus het is niet zijn eigen dochter. Maar die zou hij hebben misbruikt van haar 6e tot haar 18e. Vanaf haar 12e zou hij haar ook verkracht hebben. En later werd er seks geëist in ruil voor betalingen aan bijvoorbeeld de kapper en een nieuwe telefoon. Het is een hele dramatische zaak. Het is nu een proforma zitting geweest en in januari gaat de zaak verder. Seminar belastingverdrag met Suriname. Dat heeft te maken met het belastingverdrag dat eerder dit jaar werd getekend tussen Curaçao en Suriname. En daar wordt nu een seminar over gegeven. Op die manier moet het duidelijk worden wat Curaçao heeft aan het belastingverdrag en wat mensen in Suriname daaraan hebben. Er moet dubbele belasting worden voorkomen, maar het moet er ook toe leiden dat er beter en makkelijker geïnvesteerd kan worden tussen de twee landen. Het is niet toevallig dat de seminar morgen wordt gehouden, want morgen is ook het bezoek van de Surinaamse president, meneer Santokki. Die brengt een 2-daags bezoek aan Curaçao en in het kader daarvan vindt dit seminar plaats bij Renaissance. Dan vechtpartij na autobotsing. Dat gebeurde aan het eind van het weekend. Op de kruising tussen de Arnhemstraat en de Loosstraat reed een auto tegen 2 geparkeerde auto's. Dat leidde tot een vechtpartij. Volgens de eerste berichten zat in de auto die tegen de andere auto's aanreed enkele Latijns-Amerikaanse mannen die dronken waren. 2 daarvan zijn ook daadwerkelijk opgepakt door de politie en er is veel schade aan de auto's. Chauffeur valt in slaap, frontale botsing, nog een auto-ongeluk en dat gebeurde afgelopen weekend waarbij op de Cerulora-weg, waarbij een auto op de verkeerde kant van de weghelft kwam en tegen een aankomende auto reed. Er raakten meerdere mensen gewond en de ambulance moest komen om daadwerkelijk medische behandeling te geven, maar alles lijkt erop
dat de chauffeur van de auto die op de verkeerde weghelft kwam in slaap viel tijdens het rijden en daarna was een frontale botsing onvermijdelijk. Heel erg treurig. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Sint Maarten, want daar vond afgelopen zondagavond een schietpartij plaats. Dat gebeurde op de Kimsha Beach en daar waren 2 gewonden bij. Volgens de politie vond de schietpartij plaats rond 10 uur 's avonds op de parkeerplaats van Kimsha Beach. Toen de politie ter plaatse kwam, troffen ze een van de slachtoffers aan met schotwonden aan de onderkant van zijn lichaam. Het slachtoffer werd geholpen en is ook naar het ziekenhuis gebracht. Later diezelfde nacht is ook een tweede persoon naar het ziekenhuis gebracht. Niet door een ambulance, maar in een personenauto. En ook die was gewond geraakt met schotwonden aan de onderkant van zijn lichaam. De politie onderzoekt de oorzaak van de schietpartij en laat weten als ze meer informatie hebben. Dan gaan we naar tandarts Raymond Boscalion. Hij is woordvoerder van de Curaçao Dental Society. En we spraken met hem omdat deze organisatie zich heeft uitgesproken tegen het beleid van minister Silvania. Die heeft namelijk vorige maand 23 tandartsen beëdigd die niet in Nederland gestudeerd hebben, maar in de regio. Volgens de Curaçao Dental Society zijn daar vraagtekens bij te stellen. En we spraken erover met Raymond Boscalion. De minister van Gezondheid heeft nog niet zo lang geleden meer dan 20 mensen die gestudeerd hebben in de regio laten weten dat die kunnen gaan werken als tandarts hier op Curaçao. Dat ziet er positief uit, want de minister zegt een verouderde wet is daarmee van tafel en daarmee krijgen we meer tandartsen. Als de Curaçaose tandartsorganisatie, wat is uw reactie op dat beleid? Op die vraag zoals u dat nu stelt, denk ik gelijk aan 2 dingen. Eén, er is een voorziening in de oude wet die voorziet in toelaten van tandartsen die dus in de regio gestudeerd hebben. Dus het is niet die oude wet die dat verbiedt? De oude wet spreekt uiteraard over de benchmark eigenlijk, wat een Nederlands diploma is. Dus je zou een Nederlands diploma moeten hebben. Maar er is een examencommissie verbonden hieraan, die dus mensen die elders gestudeerd hebben kunnen examineren. Okay. Die commissie heeft een hele tijd niet echt goed gefunctioneerd, wat heeft geleid dus dat er heel veel mensen lang hebben moeten wachten op het examen. Wij hebben toen heel erg hard aangetrokken om dat weer vlot te krijgen en dat is eigenlijk sinds 2 jaar zijn er weer examens uitgeschreven. Dat is dus nu wat nu van tafel is, blijkbaar. Ja. En men gaat over tot een nieuw systeem, wat volstrekt in onze ogen heel onduidelijk is, hoe dat precies werkt. Waarom is dat onduidelijk? Omdat men heeft het over accreditaties, maar daar zijn geen regels of uitleg
duidelijk uitlegt hoe men een opleiding of een universiteit accrediteert. Ja. Is het een landelijk iets? Krijg je dat van internet? Haal je dat van het internet? Ga je dat bezoeken, die plek bezoeken? Of wat het nou precies is volstrekt onduidelijk in principe. De organisatie wil snel een gesprek met de minister om meer duidelijkheid te krijgen. En als u het hele interview wil zien, dat wordt later vandaag op de website van Extra geplaatst. Daar staat het hele interview met Boskaljon. Dan gaan we alvast naar carnaval toe. Carnaval volgend jaar staat natuurlijk op de agenda. En de carnavalsgroepen hebben het afgelopen weekend hun kostuums gepresenteerd. Dat waren vrolijke, mooie, kleurrijke presentaties. Onder meer de groepen I Love Hip Hop en R&B, Estreno, carnavalgroep en Heads of Two Dreams. En Grupo Alegria hebben hun kostuums gepresenteerd. Het zag er mooi uit en daarmee krijg je meteen weer zin in carnaval. Maar in ieder geval weten de mensen die zich gaan aansluiten bij deze groepen wat voor kostuum ze volgend jaar tijdens carnaval gaan lopen. Dan gaan we nog even naar Cuba toe, want dat heeft te maken met langdurige blackouts. De bewoners in Havana hebben het afgelopen weekend zijn de straat op gegaan en hebben daar met potten en pannen hun onvrede geuit. Om op die manier te laten weten dat ze het niet meer tolereren dat ze zo lang zonder stroom zitten. Er zijn mensen die lawaai maken en schreeuwen: laat ons de stroom terugkrijgen. Zo vertelde een bewoner van de Santo Suárez-wijk aan persbureau AVP. En Cuba's president Miguel Díaz-Canel waarschuwde zondag dat zijn regering geen openbare verstoringen meer tolereert. De mensen mogen niet de straat op gaan als er geen stroom is, omdat dat gevaarlijk is en we weten dan niet wat er gaat gebeuren. Maar volgens de president moet de bevolking rust hebben en komt er snel weer elektriciteit. Tegelijkertijd geeft hij aan dat de situatie erg ingewikkeld is om de stroom terug te krijgen op tijd. Tegelijkertijd was orkaan Oscar afgelopen zondagavond op Cuba aangekomen. Het begon als een orkaan, maar het eindigde als een storm van categorie 1. Dus de tropische storm werd niet erger, maar verzwakte juist toen ze het land binnenkwamen. Dat is dan nog een geluk bij het ongeluk. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik ben er morgen weer en ik hoop u ook. Het allerbeste, tot ziens. Dag.